En Gers Pardoel staat hier bij ons. Gers, goedemorgen. Goedemorgen. Blij dat je erbij bent. Ja, vind ik ook. Ja. Heerlijk leuk. Ik moet je eerst, het is heel stom, bijvoorbeeld over liefde voor muziek gaan hebben en over je cover en zo, moet ik iets heel stom vragen. Heb jij ooit al gestagedived tijdens een van je shows? Ja, Doe je dat maar soms? ik ben dus van plan, Ja? dus ik hoop dat mensen mij dan ook gaan vangen. Ik ben dus van plan om zo snel mogelijk bij een groot optreden vanuit een paal in het publiek te springen. Wat? Ja, Waarom? dus dan weten jullie dat. Oké. Omdat ik dat lijkt mij gewoon zo sick. Dat je zeg maar, je klimt in die paal. Aan de zijkant vaak heb je echt 2 van die palen, van dat staal en zo. En dan klim je daarin en dan... Ja, dat lijkt mij gewoon zo sick. Oké, wij doen het veel kleinschaliger hier. Ik weet Ja. niet of je onze couch hebt gezien. Hier staat onze sofa Ja? die hier in de studio staat. En mag ik van deze tafel springen dan? Maar dan ga je iets breken, of niet? Ja, dat maakt er helemaal niet uit. Ik ben verzekerd, joh. Het is een nieuw tv-programma waar we het straks nog over gaan hebben. En daarvoor dat kan je het best bekijken als je couchdived hebt. Zeg maar, Gers, zal ik plaatsmaken? Maar wil je dat doen? Dat kan, hè? Dan staat Hier vanaf daarin. Mag dat? Mij mag dat. Oké, dan gaan we het gewoon Ik ga even het gewoon doen. Ik ga gewoon even dan een toepasselijke muziekje doen. Hopla, kijk. Oh, hij is nu hij hangt nu aan een balk van de studio. Hij staat op de tafel. En dan gaat hij. Gaat hij springen! Ja, dat viel eigenlijk wel nog mee. Dat viel mee. En ik had die bank nog niet eens gecheckt van tevoren. Want ik denk, eigenlijk is die keihard. Spring je ineens op zijn hout zo. dat is Nee, die was wel lekker zacht, gelukkig. je hebt duidelijk ervaring in het stage dive.